Geen besluit over de gaswinning onder het waard bij Tenaert, maar een lustrend eer. Dat is wat minister Sofie Hermans van Klimaat en Groene Groei juist te bieden hier bij een visite aan Tenaert. Onze Waddenzee is een natuurgebied en daar willen we graag zo houden en bewaren voor de toekomst. Onze Waddenzee is een... Ik ben hier naartoe gekomen om in gesprek te gaan met bewoners. En ik heb, mijn eerste vraag was eigenlijk dit project, dit proces, dit onderwerp, het vraagstuk van gaswinning in Tenaert loopt al heel erg lang. En wat is nu wat jullie het liefste willen? Wat heb je nodig? Dat was eigenlijk het eerste. En het tweede, en waar zitten de grootste zorgen? Oordeloeren is te praten en de boodschap wie duidelijk. Nou, heel duidelijk doch het net. Let het gas maar zitten. Wat hier ik al 10 jaar lang zijn wordt. En ja, men is al een heel tijd aan het praten. En men zei van neem nou eens een keer het besluit om het net te doen. Want dan weten wij, ik weet wij ont daar binnen. Het is net de eerste minister die over gaswinning praat met het dorp. Maar er is een verschil. Nou, dit is eigenlijk de eerste die het naar u zitten. De oren die jedden iets horen en ze gaan voort en dat wie gebeurt. En ik had toch niet het idee dat zij dat wat mij het man wil. Ik hoop het echt, maar dat idee hebben we wel. En wat de minister hiermee docht is nou nog net duidelijk. Mijn positie is nog dat ik me laat informeren. Dus de protestwoorden horen nog net naar het stad.